Hallo, ik ben Maryam. Met trots stel ik mezelf voor als een praktijklector gastprofessor in computerprogrammering met jarenlange ervaring. Mijn rijke ervaring en boeiende prestatie maken me een deskundige, toegewijde en inspirerende figuur in dit vakgebied. Altijd heb ik gestreefd naar het creëren van een dynamische en innovatieve leeromgeving voor mijn studenten. Mijn innovatieve onderwijsmethoden geef ik studenten de kans om complexe programmeerconcepten op een praktische en een spannende manier te begrijpen. Mijn prestatie in nationale informatica-wedstrijden in mijn land, waar ik de eerste plaats behaalde, voelen me met trots en tonen aan dat mijn inspanningen in de programmeerwereld vruchten hebben afgeworpen. Als de auteur van het programmeerboek Visual Basic dat ik in Iran heb gepubliceerd, heb ik mijn communicatie- en presentatievaardigheden ingezet om programmeerprincipes en technieken over te dragen aan studenten en geïnteresseerden. Bovendien, als jurylid van programmeerwedstrijden heb ik anderen de kans gegeven om te profiteren van mijn kennis en ervaring en op de best mogelijke manier deel te nemen aan programmeercompetenties. Andere prestaties zoals het winnen van de eerste plaats in de Better Teaching Method wedstrijd en het dienen in het bestuur van de lokale computerorganisatie tonen mijn toewijding aan het verbeteren van de prestatie van de studenten en het bevorderen van computeronderwijs. Ook ben ik de enthousiaste lerares die mijn collega's in de vakgebied heeft geholpen om programmeervaardigheden te verwerven en ontwikkelen. Door mijn ervaring en innovatie lesmethoden te delen, begeleid ik mijn collega's naar het bereiken van geavanceerde vaardigheden en expertise in de programmeerwereld. Met mijn rijke achtergrond ben ik er trots op mezelf beschikbaar te stellen om in de waardwoorden en dynamische omgeving van deze hogeschool bij te dragen aan de verbetering en promotie van het onderwijsproces. Ik hoop bij te dragen aan duurzame groei en vooruitgang in de studentengemeenschap. Dank u wel voor je aandacht.